De onwissigheid bij cliënten van de Friese Wouden is grut. Hoe komt het er nu uit te zien? En als ik het niet meer krijg, van hoe moet ik het dan regelen en wie helpt mij daarbij? Dus ik snap wel dat dat nu gebeurt en ik ben ook wel benieuwd naar de uitkomst van zo'n rechtszaak. De Friese Wouden zei dat de gemeente Dantemardeel eerst het peteer matten hier. Ik denk dat het altijd slimmer is om individueel met mensen in gesprek te gaan en individueel te gaan beoordelen hoe je het anders zou kunnen doen. Het stel van haast 90 jaar kregen alleen nog een brief van de gemeente Dantemardeel. Daarin stier dat ze de thuishelp op een nij onvregen matten. Dat mensen daarvan schrikken, begreep ik heel goed. En dat mensen net zin in geweer komen, ja, dat kan ik wel indenken. Het is net een makkelijk besluit wat we namen hebben en voor deze mensen is het heel ingrijpend. Doch stinkt wethouder Bos dat het zwaarvoudig gebeurd is. De rechtszaak in de gemeente wordt een voorbeeld voor tientallen gemeentes in Nederland. De uitspraak kan grote gevolgen hebben. We hadden besluit ik met 6 gemeenten in het eerste en 2 eilanden nam. Ik in 10-tallen andere gemeenten. En dat betekent ik dat wij zeggen van ja, dit wordt nog zo breed. Het is goed dat we landelijk, ik met uw koepel, de Vereniging Nederlandse Gemeenten, dat is een letten, hebben wij het goed in. Wij moesten dus heel snel mensen eerst een brief sturen. En daarna hebben wij zijn waar we de mensen uit nodig is telefonisch, als we een bezoek te wet staan. We moesten dit snel doen, maar was zwaarvaardig. Iedereen, een belangenorganisatie van mensen met een behinding, is het net met de wethouder eens. De gemeente mag dat niet zo doen. Je mag niet eerst stoppen en dan zeggen als u het er niet mee eens bent, piept u maar. Je moet eerst in gesprek en dan je conclusies trekken.